In deze restige nijbouwweek onder de van Surhuis te Veen laat het vuurwerk opslaan. De buurt genoot wordt is van het vuurwerk van de man, maar hier neert in de gaten. Nee, we wisten van niks. Nee. We hadden geen idee van dat er al je vuurwerk in het huis weer. Ja, hij had wel eens een keer een leuke vuurwerkshow die mijn oud en nij, die hier met waarom. Dan wie het daar achter hier op het veld, prachtig mooi. Maar we wisten van geen illegaal vuurwerk. Nee, daar wisten we niks van. Nou, ik schrik alleen een beetje van het idee dat er al hier wapens in huis waren. Ja, het is natuurlijk wel een woonwijk en er zijn al je huizen daarnaast. En als straks de lucht ingaat, dan schrik je wel. We waren hier achter, dus ja, dan... Eerder deze week had de politie ook al 80 kilo's vuurwerk gevonden in Huddegeriep. De burgemeester docht nog een duidelijke oproep. We weten dat vuurwerk, wat ik van vinden, maar dat het dit hier net kan. Illegaal vuurwerk is altijd verboden en ik bloedlink. En natuurlijk als burgemeester in mijn gemeente, dan schrik ik er wel van dat het vol is en dat het ik voel is in de wenning. Dus ik ben heel blij met de actie van de politie, dat het er is, dat jou veilig in deze buurt. En ik nog een keer de oproep, jongens, vuurwerk beginnen net hoor.